Heren, welkom. Dank je. Dank je. Jullie zijn beide langdurig geblesseerd. Stan, keeper van Orion, wat zijn jouw klachten? Ik heb een breuk in de voet gehad. Die opgelopen 10 jaar geleden. En is, wanneer is het? In augustus. Weer aan het licht gekomen. Ja, en ik ben in oktober ben ik geopereerd eraan. Breuk is eruit gehaald. Stukje bot uit mijn bekken gehaald. Die hebben ze ertussen gezet. En heb ik 10 weken in het gips gezeten. En 15 december uit gips gegaan. En ja, deze week weer begonnen met veldtraining. Dus dat is wel fijn weer. Ja. Zou een opsteken, ja. Ja. En Jens, uit Nijmegen, verdediger van Juliana. Hoe lang lig jij er al uit? Ja, sinds volgens mij mei vorig jaar. Dus vorig seizoen. Dus in principe is ook niet meer de verwachting dat ik dit seizoen nog mee ga doen. Dus ik hoop eigenlijk gewoon weer in augustus, september weer de voorbereiding op te pakken. Maar ja, ik had toen ook last van mijn rug en dat bleek achteraf een hernia te zijn. Dus dat, ja, daar ben ik nu al bijna een jaar mee bezig. Kijk, familie Rosses en de voetbalfamilie, die leven met jou mee? Ja, klopt, ja. Ja, ik heb natuurlijk nog 2 broers die wel gewoon nog door kunnen spelen. Ja. Maar ja, het is wel anders, ja. Ik kan er niet aan wennen, moet ik zeggen. Aan de tafel bij jullie wordt over andere dingen nog gesproken of alleen maar voetbal? Nou, op zondag altijd sowieso wel voetbal. Alleen, ja, dan moet ik ook zeggen dat ik er vaak niet meer bij ben. Want ja, het is ook als je lang zelf niet meer speelt, dan verlies je interesse ook wel in het spelletje. Als je rugklachten hebt, lijkt het een beetje op chronische. Ja, ja. Je fysiotherapeut moet toch weten, kent je eigen lichaam? Ja, dat klopt. Maar dan weet je ook dat je er af en toe niet zoveel aan kan doen. Dus ik moet het nou gewoon uitzitten. En dat, ja, daar ben ik al lange tijd mee bezig. En daar word je niet vrolijk van? Daar word je niet vrolijk van, nee. Merk je dat thuis ook? Ja, tuurlijk. Ja? Ja? Ja, in principe gaat het nou wel goed hoor. Alleen, ja, wat ik zeg, voetbal mis je altijd wel. Ook gewoon zo het sfeertje, de jongens, het gauwhoer in de kleedkamer. Ja, dat betekent gewoon veel. Ja. Maar goed, langdurig geblesseerd betekent wel dat je alle wedstrijden aanwezig bent? Ja, ja, dat zeker. Uit het thuis? Ja, ook. Dus elke zondag toch een voetbalfeestje? Ja joh, iedere zondag. Dan, wij spelen ook uit meestal beter dan thuis. Dus ja, we winnen best wel vaak uit. Dus die feestjes in de bus, die pak ik wel mee, ja. Maar goed, als je dan kijkt naar jouw voetbaltoekomst, wat is jouw perspectief dan? Ja, ik wil heel graag gewoon weer verder gaan waar ik gebleven was. En ik hoop dat dat volgend seizoen is. En ja, ik kan natuurlijk niet zoveel zeggen over hoe dat over een paar maanden uitpakt. Maar ja, ik ben er wel achter dat ik het heel erg mis. Dus ik heb wel de ambitie om gewoon weer volle bak erin te gaan volgend seizoen. Kun je op de een of andere manier toch nog doortrainen? Op dit moment niet. Helemaal niet? Nee, nee, ik moet echt gewoon wachten tot het, ja, tot het zakt. Het is een kwestie van wachten. Ja. Geduld. Ja, ja. Maar goed, maar de wedstrijdpremies gaan gewoon door? Die gaan gewoon door. Ja, anders had ik hier nou ook niet gezeten hoor. Dat vind ik wel een belangrijk aspect van mijn carrière. Maar nee, ik vang nog wel een enveloppie. Dat klopt. Die envelopjes worden bij Orion wat minder uitgedeeld, begrijp ik altijd. Ja, bij Orion is het vooral plezier staat voorop. Kijk, wij krijgen natuurlijk wel een bedrag als we winnen. Dat is geen vet pot, maar dat weten die jongens ook. En ja, het is prima zo. Kijk, plezier staat bij mij sowieso voorop. En het is het team wat heel leuk en goed doet. En ik denk dat er ook een sterk punt is vanuit Orion. Ze betalen daar niet veel. Maar als je kijkt naar de ploeg die we nu hebben. Zijn ik denk 3, 4 jongens uit van buitenaf. En verder is het eigenlijk allemaal eigen jeugd. Dus dat, dat maakt het wel mooier dat je nou bovenaan staat in de 4e divisie. Ja. Goed, dus jij weet ook niet van hoe hoog dat de contributie is bij Orion? Ja, dat weet ik wel. Maar die hoeven wij niet te betalen. Goh. Maar goed, je staat bovenaan in die 4e divisie, wilt richting 3e divisie. Moet er dan iets gebeuren binnen de club? Ja, misschien binnen de club. Ja, wat aspecten. Dat het iets professioneler wordt bij het eerste selectie, denk ik. Er zijn nog best wel vaak dingen waar de jongens ook aan storen. En ik denk dat er nog wel wat spelers bij mogen komen als wij daadwerkelijk naar de 3e divisie willen. En wat er niet bij hoeft te komen bij jullie is een trainer, want die blijft weer, komen ze weer bij jullie, hè? Ja, die blijft weer. Ja. Wat maakt Jeroen van Haren nou zo'n goede trainer? Wat maakt het om een goede trainer? Ik heb hem natuurlijk op 2 kanten meegemaakt. Ik heb ook een tijd geen basis gestaan. Ja, dan kan ik hem soms wel eens een draai om de oren geven.
toen die tijd. Ja. Nu is hij tactisch heel sterk. Hij kan het goed overbrengen op de ploeg. En de selectie is op dit moment goed op elkaar ingespeeld. En dat heeft hij wel gecreëerd. Als je kijkt naar de jongens die er nou zitten. Volgens mij zit iedereen er al wel redelijk lang. Ja, en dat maakt het zo mooi dat hij dan nog een jaar heeft bijgetekend. Ja. Bij Orion was, voordat Jeroen daar ging beginnen, was het eigenlijk toch een beetje een trainerskerkhof. Want de trainers bleven niet langer dan een jaartje, hooguit twee jaartjes. Nee, precies. Of ze gingen eerder weg. Ik kwam er toen bij, wat zou het zijn, in 2013. Toen hadden we Hans Loen natuurlijk, die onze trainer was, samen met, volgens mij was dat Robert de Pauw. Die is toen na een jaar weer weggegaan. Ja. Die is toen naar NEC gegaan. Jos van Dint was een jaartje geweest. Uri Kruud is een jaartje geweest. Ja, die heb ik dan niet meegemaakt in mijn tijd. Ik heb dan Idrisi dat nog meegemaakt. Ja. Bas Oppenbrouwers? Ja, nee. Ronald Grotemarek? Nee, dat is echt voor mijn tijd geweest. Ja, oké. Okay. Bram Bramers hebben ze nog geweest? Ja, maar toen zat ik in de A1. Toen heb ik al een paar keer mee mogen doen. Maar hij is me niet mijn trainer geweest, nee. Maar Jeroen, die komt er toch weer een jaartje achteraan, gaat hij plakken. En dus dat is voor Orion ook een zegen. Ja, zeker. Ik denk het wel. Hij wil ook heel graag hoger op. En dat willen wij als team natuurlijk ook graag. En we staan er nou goed voor. Vandaag weer 3 punten pakken. En je staat helemaal mooi voor, ook in de tweede periode natuurlijk. Ja, dus, over die 3 punten van vandaag komen we straks even wat terug. Ja, zeker. Jens, beschrijf Juliane eens, de club. Juliane is een hele gezellige club. Hele warme club. Met ook wel gewoon veel vastigheid in bestuur en veel betrokkenheid. Wat Sanat ook zegt over Orion, dat kan ik ook bij ons plakken. Het is geen club waar je heel veel geld verdient. Dan moet je de derde divisie in. Maar wel een club die gewoon spelers aantrekt. Om het feit dat de sfeer gewoon altijd goed is. En dat is in de tijd sinds ik er ben, volgens mij ga ik nu mijn 5e of 6e jaar in, is dat eigenlijk nooit anders geweest. Van welke trainer heb jij nu het meeste opgepikt in jouw carrière? De beste trainer die ik heb gehad vond ik altijd Fabien Krebbers. Ja. Wat ik daarvan op heb gepikt, het zijn er ook best wel veel geweest moet ik eerlijk zeggen. En iedere trainer heeft wel wat. Ik nu bij Beton hebben we ook echt wel iemand die heel erg in de groep staat. Die heel erg sociaal betrokken is bij iedereen. Dus die is op die manier ook weer een hele prettige trainer om mee te werken. Maar je komt van alles tegen moet ik zeggen. Wat is nu een goede trainer anno 2023? Ja, ik zeg altijd bij ons niveau denk ik altijd dat je dat het tactisch hoef je geen meesterwerk neer te leggen om een wedstrijd te winnen. Als je gewoon een goede, fitte groep hebt, en met name daarom hebben wij wel veel moeite. En jongens motiveert en ze gewoon tevreden houdt, dan kom je denk ik al een heel eind. Ja. Dus ik vind al de trainers die daarvoor kunnen zorgen, die veel met spelers praten, die liggen bij mij altijd goed. Je omschrijft zojuist Ton Kosterman sociaal goed. Was voor jullie ook een verrassing dat Ton gaat vertrekken? Ja, voor mij wel. Maar ik ben natuurlijk ook niet heel erg betrokken geweest dit seizoen zoals de andere jongens. Ik sta niet 2 keer per week meer op het trainingsveld. En ik praat natuurlijk niet heel veel meer met de mensen om de club heen. Dus misschien dat er wel wat geluiden waren dat er een afscheid kwam. Daar wist ik niks van. Maar ik kan daar op dat betreft ook niet heel veel meer over zeggen. Nee. Jullie hebben een nieuwe trainer voor het komende seizoen, Dave de Jong. Zijn jullie er wel bij betrokken bij de keuze van die trainer? Nee, dat wordt echt door het bestuur geregeld. En ik denk dat het ook wel goed is. Even voor jou, hè, met jouw rugtoestanden. Ja. Is kunstgras een zegen voor het voetbal? Ja. Voor mij niet. Maar ik vind sowieso kunstgras gewoon ook niet fijn. Zeker dat het veld bij hun. Dat is gewoon een drama. Zij hebben gewoon een biljartlaken daar liggen. Daar kun je geen bal over de verdediging geven. Want alles rolt uit. Ja. Maar er is niet per se dat kunstgras sowieso slecht is. Alleen de meeste amateurclubs hebben inmiddels wel een veld dat 10 jaar oud is. Ik vind ons veld ook bagger. Maar zij spannen wel de kroon moet ik zeggen. Maar ik speel liever op gras. Veel leuker man. Ja. Hij is dan de keeper bij Orion. Ook nog een paar keer een uitstapje gemaakt. Ja. Was dat toen in die periode dat je ervan baalde dat Jeroen van Haren jou daarnaast zit? Ja, precies. Dat was de periode. Ja, ik heb toen een knieprobleem gehad. Een hele lange tijd mee uitgelegen. Een jaar in totaal. En daar kom je terug. Niet fit. Denken van oké, ik doe het wel. Want jaren daarvoor gewoon altijd eerst keeper geweest. Maar daar kwam werd toch... Werd je een beetje lui?
Ja, denk het wel. Ja. Van oké, ik kom terug en ik sta er wel weer. Maar ja, dat werd dan natuurlijk iets ander verhaal. Of wordt een ander verhaal. En toen heb ik een uitstapje gemaakt om... ik moest gewoon spelen. En perspectief bij Orion was op dat moment niet. Dus ik heb een uitstap gemaakt naar Blauw-Wit. Joep Martens was een vriend van mij. En die vroeg, heb je interesse? En ik moest spelen. Dus toen ben ik daar naartoe gegaan. En toen heb ik daar, ik denk, 5 wedstrijden voor gespeeld. Toen kwam corona om de hoek. En volgens mij een paar weken later werd ik weer gebeld door Jeroen en de technische staf. Of ik wilde terugkomen. Hm. En ik heb altijd tegen mijn vader gezegd van als Orion mij belt, dan hoef ik daar niet zo lang over na te denken. Dan kan ik meteen al wel zeggen van ik kom terug. En dat is uiteindelijk ook gebeurd. Dus je vader had Orion ingezind? Nee, ik zat nog wel in de groepsapp, dus ik hoorde wel wat verhalen over de keepers. Ja, toen heb ik mijn vader natuurlijk een bericht gestuurd, maar die heeft niet Orion ingezind. Maar ik heb hem wel verteld dat Orion waarschijnlijk weer ging bellen, ja. Ja. Keepers is toch een beetje een apart volk, zeggen ze altijd. Ja, keepers zijn gek. Ja. Die moeten af en toe ook wel gek zijn. Een bal van 5 meter op je af laten schieten, dat doe je niet zo snel natuurlijk. Maar ja, het is ik vind het een mooie en een leuke sport, keepen. Je bent altijd in je eentje, maar het is wel een mooi dingetje, keepen. Zijn keepers gek, Jens? Ja, zeker. Die zijn ons ook gek. Ja? Ja. Werken voor jullie? Jullie hadden er 2, toch? Ja, klopt. Kevin die staat nu in de goal. We hadden ook nog Alex Joosten, maar die is halverwege gestopt. Die sport ook niet helemaal, hoor. Dus wat dat betreft, klopt wel wat Stan zegt. Ja. Wat heeft de keeper nu nodig op het niveau van vierde divisie? Ik denk dat je allround moet zijn. Je moet mee kunnen voetballen. Je moet je verdediging kunnen ondersteunen. Je moet goed kunnen coachen. En in coachen vooral zeg maar de dingen die meteen aanslaan. Je kunt natuurlijk schreeuwen. Maar dat heeft geen zin. Je moet je natuurlijk neerzetten. En je bent natuurlijk een pionnetje die alles ziet vanuit achteren. Dus ik denk dat het belangrijkste is dat je allround bent, mee kunt voetballen. En dat moet een keeper denk ik hebben op dit niveau. Wat is de ideale leeftijd van een keeper? Ideale leeftijd? Ik denk 27, 28. Hoeveel ben jij? Ik zit nou op 28. 28 ben ik. Dus kunnen je 10 jaar mee? Ja, zeker. Maar moet maar eens kijken of dat allemaal gaat lukken. Maar zonder keeperstrainer lukt het niet? Jawel, denk het wel. Ben je wel iemand die achter zijn vorder aangezeten moet worden? Ja, zeker. Zeker. Ja. Ja. Ik ben van nature een hele luie jongen. Ja. Dus ik moet natuurlijk wel een keer een schop onder mijn kont krijgen. En dat doen ze af en toe wel. Ja. Ja. Als je dat hoort, Jens, van nature een luie jongen. Jij bent geblesseerd en je wilt zo graag. Hoe voelt dat? Ja, ik kan wel een beetje vinden. Ik ben ook geen trainingsbeest. Maar alles valt gewoon staat of je gewoon zondag speelt. Dat motiveert gewoon vanzelf. En dan wil je er ook wel voor gaan. Maar ja, ik heb ook wel eens op de bank gezeten en nu dan geblesseerd. Ja, dat is ook voor de werk toch gewoon niet helemaal motiverend. Ja. Ik ken het wel. Ja. Heb je nog rituelen voor een wedstrijd, Stan? Rituelen? Nee. Geen vaste plek in de kleedkamer of nog 3 keer? Jawel, wel een vaste plek. Toilet ook, hè? Toilet moet je toch ook nog? Jawel, maar dat doe ik meestal net dat ik naar buiten ga, dan ga ik even snel naar het toilet. En, ja. Nee, ja, weet je, voor mij is het natuurlijk, ik klim rustig om, lekker muziek op de achtergrond, een beetje ouwehoeren met de jongens en dan naar buiten, samen met de andere keeper en dan draait de knop om en dan is het gewoon focus. Je raakte geblesseerd een poos geleden, dus er komt een vervanger. Dat ging ook niet helemaal goed. Nu is er weer een vervanger die het op zich goed schijnt te doen. Ja. Hoe kijk je daarnaar? Ik vind het alleen maar mooi. Jonge, Nathan. Ik heb hem zelf in de jeugd getraind bij Brakstein. Nou, ik moet eerlijk zeggen, toen dacht ik van wat is dit voor een speler? Motorisch op dat moment heel slecht. Schieten niet echt top. Maar als je kijkt waar hij nu staat, heeft hij echt hele grote stappen gemaakt. En dan, daar kijken natuurlijk wel trots naartoe natuurlijk. En hij doet het goed. En ik hoop dat hij vandaag ook weer de nul houdt en de puntje pakt voor Orion. Jens, je zegt elke wedstrijd kijken bij jullie aan thuis of uit, maakt niet uit. Ik ben er gewoon bij. Hoe beleef je dan zo'n wedstrijd?
Ja, anders is dat je meedoet natuurlijk. Je voelt gewoon veel minder spanning. En dan moet ik zeggen, daarom ben ik wel heel blij dat we nou tegen Orion spelen. Want dan voel je dat zeker. Dus ja, ik heb ook wel heel veel zin in vandaag. En ja, het zijn natuurlijk mijn vrienden die ik in het veld zie staan. Dus ik hoop gewoon heel erg dat zij het goed doen. En ik vind het altijd leuk om naar eens te kijken. Maar ja, die wedstrijdspanning mis je. Ja. Dat is wel anders. Ja. Wat zijn nou jouw memorabele momenten in het voetbal geweest? Hoogtepunten? Hoogtepunten. Het kampioenschap met Juliana natuurlijk. Ik denk nu 2 jaar geleden, als ik goed heb. In A1 zijn we ook een keer kampioen geworden in de derde divisie met NEC. Dat was ook wel heel erg mooi. Ik denk dat die 2 dingen wel bovenaan staan. Ja. Stan, je zei het al, op de bank zitten is niet goed. Nee. Past niet bij jou? Nee, zeker niet. Kun je er nooit meer omgaan, denk je? Nooit meer omgaan. Nee, dat niet, maar ja, ik heb natuurlijk, ben bij het eerst gewoon bij Orion en eigenlijk meteen gespeeld en niet meer van die positie afgegaan. En als je dan op de bank moet gaan zitten, is het natuurlijk heel anders. Maar ja, dat is gewoon niet voor mij weggelegd. Daar heb ik gewoon, ik heb daar niet zoveel mee en ik wil gewoon spelen. En hoe het went of keert, en ik moet daar gewoon staan en daar moet ik alles voor doen. En dat doe ik dan op dat moment ook. Maar als ik er sta, dan is het gewoon prima. En ja, net als Jen zegt, je leeft dan heel anders naar een wedstrijd toe dan als je bijvoorbeeld of op de bank zit of je staat ernaast van verband met een blessure. Ja, dat zijn wel dingetjes, ja. Ja. Zo'n wedstrijdbespreking van trainers, hoe kijk je daar tegenaan, Jens? De ene trainer die heeft een halve dag nodig om wat te vertellen, een ander doet het in een paar minuten. Ja, de vraag ga je aan de verkeerde. Want ik moet zeggen, ik denk dat mij wedstrijdbespreking het minst interesseert van het hele team. Ja. Ik ben er altijd wel bij, hoor. En ik vind dat wel leuk om te luisteren wat iemand te zeggen heeft. Maar ja, ik ben het altijd eigenlijk in de bus al wel weer vergeten. En je weet het gewoon zelf beter. Nou, dat niet. Maar ja, ik moet zeggen, als ik even op het veld sta, weet ik eigenlijk nooit meer wat we nou echt besproken hebben. Ik weet al waar iedereen staat in het veld. En ja, je traint 2 keer in de week met elkaar. En ja, je weet wat je kan en wat de rest kan. En je doet je best. Maar ja, ik ben niet zo iemand die echt nou zondag echt benieuwd is hoe we gaan spelen of zo. Dan heb ik precies hetzelfde, ja. wat zegt een trainer nou tijdens een wedstrijdbespreking tegen een keeper? Niet zoveel. Nee. Nee, hij zegt de nul houden en 3 punten pakken. Simpel vak heb je toch? Ja, in principe wel. Ja, weet je, ik ben erbij. En wat Jens zegt, ik luister ook al naar. Maar ik pak meestal de momenten die belangrijk zijn voor mij. Ja, dat zijn er natuurlijk de hoekschoppen, de sterke koppers, de vrije trappen. Ja. Ja, dat eigenlijk. Maar voor jou is voetbal wel het belangrijkste bijzaak van het leven? Jawel, zeker wel, ja. Ja? Ja, ja. Dus je hebt het gemist tijdens je plezier? Ja, heel erg gemist, ja. Ja. En ze hebben mij ook gemist, denk ik. Kijk, staan bovenaan aan jullie. Ja, precies. Dat is goed te zien. Jens, jij kijkt nou natuurlijk met hele andere ogen naar het voetbal. Hoe kijk je nou tegen vrouwenvoetbal aan? Daar zou ik het eerst wel moeten bekijken, eerlijk gezegd. Maar nee. Nee, wanneer zou ik dat moeten zien? Nee, ik kijk echt nooit. Nee, wel leuk voor zo, hè? Ja. Maar goed, we gaan naar de wedstrijd van vanmiddag. 2 uur begint die wedstrijd. Orion tegen Juliana op het Sportpark. Hoe leef je daar naartoe als geblesseerde speler, Stan? Hoe leef je daar naartoe? Heel anders als je speelt natuurlijk. Je hebt zaterdagavond wat wedstrijdspanning. Dat je denkt van, oh, morgen vroeg lekker op tijd eruit. En dan gaan we knallen. Maar ja, op dit moment, ik heb ook niet heel veel spanning op dit moment. En ik hoop dat die jongens er een mooi potje van maken. Dat we langs de lijn genieten van de wedstrijd. Van allebei de kanten natuurlijk. Ja, dat eigenlijk. Ja, dan sprak Stan juist over spelervattingen, dode momenten, corners en dergelijke. Daar is Orion goed in. Ja. Vorige week hebben ze 2 keer gescoord. Ja. En Jellega is gewoon voorstopper en schiet er gewoon 6 in. Nu al, hè? Klopt, is bekend. Vorig jaar 10, dus dat is geen toeval. Hoe wapent zich Juliana daartegen zonder Jens Hossen? Ja, volgens mij, als ik me goed kan herinneren, pakte Maarten dat op. Die dat volgens mij ook heel goed deed. Ik kan me niet herinneren dat Tijn tegen ons gescoord had op die manier. Maar nee. Ja, die is er dus misschien ook niet bij vandaag. Dus ja, hoe wapen je het tegen is eigenlijk heel lastig. Want ze hebben gewoon heel veel kwaliteit. Tijn heeft heel veel kwaliteit wat dat betreft. En zoals zij corners uit kunnen voeren met een scherpe voorzet en zijn timing en zijn kopkracht. Ja, je krijgt eigenlijk goals tegen waar je niks aan kan doen. Nee. Dus daar moet je ook een beetje geluk mee hebben, denk ik. Ja. Nu heeft Juliana ook een spits in vorm. Job Verlit, ook topscorer. Hoe kijkt Orion naar hem?
Hoe kijkt Orion naar hem? Ja, ik denk... Hij is een buitenspeler volgens mij, toch? Ja, ja. Ja, ik weet niet. Volgens mij speel hij nou weer met twee spits vandaag. Volgens mij wel, ja. Denk dus ik. Ja, hoe kijkt Orion naar Job? Ja, volgens mij heeft de trainer natuurlijk wel bepaalde spelers... die natuurlijk in de bespreking bespreekt. Ja. En daar zal hij één van zijn. Ja, die moet je gewoon oppakken en... ja, goede keer op zijn enkeltje tikken en dan toch weer doorgaan. En toch wel een beetje strijd leven vanuit achterin. Maar ik denk dat dat wel goed gaat komen. Maar goed, Job Litte wordt ook steeds slimmer. Hè? Dus die zit er op richting strafschopgebied. En de keeper, en zoals jij dan, daar kom je dan op af. Hoe ga je daar dan mee om? Ja, hoe ga je er dan mee om? Ik denk dat het in een split second is. Natuurlijk, als hij op je af komt rennen. Lang blijven staan. Ja, als hij er langs wil, dan moet je hem proberen te pakken. In ieder geval de bal. Ja, dan is het kijken van oké, heb je de bal ja of nee? En, ja. Je moet hem zo lang mogelijk laten twijfelen natuurlijk. Marco Loen en Vince Albers doen waarschijnlijk niet mee, begreep ik. Ja, ja, Marco Loen heeft deze week, heeft donderdag weer voor het eerst echt volgens mij volledig met de groep meegetraind. Ja. Dus die zit weer bij de selectie en Vince Albers ook. Alleen ik denk dat ze allebei op de bank zullen beginnen. Orion met die twee erbij en zonder die twee erbij, wat scheelt dat? Ja, dat scheelt een hele hoop. Ik denk Vince Albers, creatief op het middenveld, kan hele rare dingen doen. Marco Loen achterin, leider, aansturen, goede trappende benen, kan iedereen goed neerzetten en iedereen luistert ook goed naar hem. Dus ik ben benieuwd vandaag. Vorige week heeft hij niet meegedaan, en Albers ook niet. Maar toen is het toch goed gegaan. Dus ik heb er alle vertrouwen in. En die jongens die er gaan staan vandaag. Ja. Hebben jullie genoeg etters in de ploeg? Ja, de grootste etter draagt een band. En die vult al genoeg irritatie voor een heel elftal als hij in het veld staat. Ja, absoluut. En Jeroen Meijers klaagde zelfs over een speler van AWC die ook heel erg etterde. Dus die twee die waren aan elkaar gewaakt. Jeroen Meijers klaagt over alles waar hij over kan klagen. Maar die maak je zelf echt niet gek. Dus heb je die jongens ook nodig in een team? Ja, absoluut. Ja, zeker. Hij is ook wel iemand die gewoon heel goed kan aanvoelen wat een wedstrijd nodig heeft. Als we achter staan, kan hij een wedstrijd ontwrichten door gewoon irritant te zijn en spelers uit de tent te lokken. Dus ja, die is wel belangrijk, ja. En dat is voor vandaag niet nodig, want deze wedstrijd loopt op zichzelf bijna altijd wel een keer uit de hand. Maar ja, er zijn wel fijne jongens om zeker voor dit soort wedstrijden om in je ploeg te hebben. Ja. Als je naar bestuurders luistert, Stan, dan valt die rivaliteit tussen Juliana en Orion wel mee, maar in de praktijk is dat toch anders? Nou, ik heb deze week natuurlijk weer meegetraind en bij ons ligt het niet zo... dat het echt een... Ja, het is natuurlijk wel een derby, maar het ligt niet zo danig als bijvoorbeeld tegen Trekvogels. Dat zijn wel echt beladen wedstrijden. Deze wedstrijd is gewoon een wedstrijd op zich voor ons. En wij moeten deze gewoon... we moeten de 3 punten thuis houden. En dan doe je gewoon hele goede zaken. Vorige week wint zowel Orion als Juliane een uitwedstrijd. Ja. Vandaag voor Juliane weer een uitwedstrijd op een slecht veld, zeg jij. Slecht kunstveld, zeg jij, Jensen. Ja. We ontkomen er niet aan, maar wat gaat het worden? Denk 1-3. Waarom? Penalty van Orion zal wel Schwalbe zijn. Nee. En ik denk dat wij wel de vorm hebben om er gewoon dit keer overheen te gaan. Hij zegt penalty van Orion. Dan neemt Jeroen Meijers die penalty. Jij als keeper van Orion weet natuurlijk waar hij de bal trapt. Penalty van Orion, dan neemt Jeroen Meijers hem niet, toch? Nee, sorry, penalty van Juliana. Met de scherp. Ja, weet je, ik heb met Jeroen natuurlijk in de jeugd voetbald. En volgens mij schiet hij hem, wat zou het zijn, rechts van de keeper. Maar ja, dat is al heel lang geleden. Goed, en de uitslag wordt 1-3 voor Juliana, zegt Jens. Ja, dat denk ik niet. Nee. Ik denk dat het 3-1 wordt voor Orion. Penalty voor Juliana, Jeroen Meijers. En dan houden we 3 punten thuis. Ja. Is Orion verder dan Juliana? Ik denk het wel. We hebben kwalitatief een goed elftal staan. En we zijn gewoon één hechte groep. Één team. En je moet iedereen gebruiken. En dat gebeurt ook wel. En daarom is het zo mooi dat iedereen volgens mij voor volgend jaar... op 2 na die het nog niet helemaal weten, iedereen blijft. Dus dat is wel weer vertrouwen.
kent vandaag ook een belangrijke wedstrijd, zeker voor Juliana, want de periodetitel staat op spel. Als je nog drie wedstrijdjes wint, dan ben je een periodekampioen. Ja, dat klopt. We hebben ook gewoon in de periode daarvoor heel veel blessures gehad. Daarom staan we ook eigenlijk, denk ik, veel te laag voor waar wij horen te staan. Maar ja, we zijn nu langzaam weer terug naar een hele ploeg aan het gaan. Dus ja, wat dat betreft staat er veel op het spel, ook de komende weken. En voor jullie, Orion, staat ook veel op het spel, hè? Want je bent koploper, maar je hebt nog niks. Nee, zeker niet. Je hebt nog zeker niks. En ik denk pas als je iets hebt, dat je, dan heb je de titel natuurlijk. Dus ja, vandaag kun je goede zaken doen om te winnen. En ja, ook in de periode natuurlijk. En laten we zien wat de ploegen onder ons doen. En ja, ik ben benieuwd vandaag. Goed, Volde heeft gisteren gewonnen van Venray met 2-0. Dus, okay. Maar goed, dat is niet van belang voor jullie. Nee, precies. Goed, over twee uurtjes is het zover. Sportpark Marienbos en Nijmegen, de derby in de vierde divisie. Tussen koploper Orion en runner-up Juliaan 31 uit Malden. Ja. Veel plezier. Dank voor jullie komst in de studio. Jens Hossen en Stan Bruister. Jullie bedankt. Dankjewel. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van dit sportprogramma. We danken Jens Hossen, Stan Bruister, Fabien Krabbers, Eddy Hagen, Robin Kersten, Kasper Vullings, Rob Ernst, Jos van Dinteren, Anne van Eldonk. Voor de bijdrage aan deze uitzending. En de techniek werd verzorgd door Pepijn de Bruin. Wat ons betreft tot volgende week zondagmorgen om 10 uur met weer een nieuwe regiosport. En vanmiddag vanaf 2:30 zijn we live bij de wedstrijd tussen Go Ahead Eagles tegen NEC.